Eindhoven likt zijn wonden na het verlies van Oranje in de halve finale van het WK tegen Argentinië. Penalties deden Oranje opnieuw de das om. En dus kunnen de Oranje spullen, zoals hier in de achtste barrier, de prullenbak in. Een hele teleurstelling denk ik voor deze versierde wijk naar gisteravond. Ja, dat is zeker. Maar ja, niks aan te doen. Het was wel spannend, maar helaas. Dus gaan we maar weer alles opruimen. In de Rouenlaan keken tussen de 70 en 100 buurtbewoners samen naar de wedstrijd. Samen versierden ze ook de straat. Ja, we hebben hier 35 kilometer aan vlaggetjes hangen. Dus we hebben nog zat te doen. De teleurstelling over het verlies is groot. Maar 3 weken oranje voetbal zorgt wel voor een stukje saamhorigheid in de buurt. We hebben een bepaald bedrag gevraagd voor ieder huis wat versierd werd. En dat betekent dan dat de jongens, zoals je dan ziet, het ophangen. Maar nu ook weer alles af gaan halen. Dus mensen hoefden alleen maar een kleine bijdrage te leveren en dan werd verder alles voor ze geregeld? Ja, klopt. Ja, er waren er enkele bij die zeiden, nou nee, dat doe ik niet. Totdat ze dan zagen van, hey, de hele straat, ja nee, nou kan ik nu achterblijven. Nou doe ik ook maar mee. Dus ja... Gewoon ja, de meesten hebben echt meegedaan. Gewoon zonder pardon. Dat gaat hier allemaal zo gemakkelijk. Niet alleen in de buurten is het opruimen begonnen. Ook de grote WK-schermen in de binnenstad werden vandaag weer afgebroken. Tijdens de troostfinale tussen Nederland en Brazilië zijn er geen schermen in de stad.